Wij bevinden ons op dit moment op een geheime locatie. We hebben allerlei beloftes moeten doen dat we op geen enkele wijze duidelijk zullen maken waar die geheime locatie zou kunnen zijn. U ziet, als u er een klein beetje verstand van heeft, dat het een soort depot is. U weet, het grootste deel van de westerse schilderkunst bevindt zich in depots. Waarom zijn wij hier? Vanwege Kozakkendag. En ik weet zeker dat u niet opveert van de bank en zegt tegen elkaar, Kozakkendag, wat leuk, eindelijk eens iets voor Kozakkendag. Want u weet absoluut niet wat Kozakkendag is. Maar Utrecht heeft 100 jaar lang Kozakkendag gevierd op 28 november. En hoe komt dat zo? Omdat op 28 november 1813 Utrecht bevrijd is door Russische troepen. En de allereerste signalen van die Russische troepen waren Kozakken. Dat waren slordig geklede lui op kleine, magere paardjes. En die verschijnen in Utrecht aan de poort. En dat gaan we bespreken aan de hand van een heel aardig schilderij, samen met Renger de Bruin, de stadshistoricus. Hey, dag Maarten, hoe is het? Renger, ook met pensioen. Ja, toch? Officieel wel, ja. Maar ik werk nog aan het onderzoeksproject door. Dus, heel goed. Wij als historici, wij houden gewoon niet op. Ja. Kan het iedereen warm aanbevelen. Ja. Zullen we eens naar het schilderij gaan kijken? Ja, naar het schilderij lopen. Kijk, hier zie je het schilderij De Intocht der Kozakken in Utrecht. Geschilderd door Pieter Gerhardus van Os. In 1816, een paar jaar na de gebeurtenis. Dus dit is de scène van de vroege middag van 28 november 1813. En het is dus een hier zie je dus drie Kozakken op hun kleine paarden. Begeleid door een Nederlander met een oranje sjerp. Oh, dat is een oranje sjerp, soort sjerp of lint aan zijn hoed. En hier zie je dus een symbolisch grapje van de schilder, namelijk een haan. De Franse haan die voor de paardenhoeven wegvlucht. Mooie symboliek. Ja. En dit is dus de Witte Vrouwenpoort. Je ziet dus allemaal het volk. Je staat te juichen op de, ja, op de muren. Kennelijk was het wel aangekondigd dat ze eraan kwamen. Ja, dus, maar ze waren, de Fransen waren net een aantal uren weg. Die zijn dus door de Tolsteegpoort in het holst van de nacht vertrokken. Dus om 's ochtends om 4:30 zijn de laatste Fransen hebben de stad verlaten. Is het Russische leger ook nog dezelfde dag verschenen? Want die Kozakken, wat dat was een soort van los was een verkenningseenheid. Precies, dus dat was een verkenningseenheid. Die Kozakken die reden vooruit als verkenningseenheid. En het was dus een Pruisisch-Russisch leger, dus een gecombineerd leger. En wat je dus hier ook ziet, is dat dit is dus, deze steen is pure fantasie, want er staat namelijk de naam van Alexander de Russische tsaar. En Van Os heeft dus dit schilderij, kon hij dus aan de straatstenen niet kwijt. Oh, dat is wel gek. Ja, het was heel gek. Wou de gemeente het niet hebben? Nee, dus hij heeft het uiteindelijk aan de tsaar geschonken. En daar heeft hij dus een mooie ring met een diamant voor teruggekregen. En dus dit schilderij heeft dus heel lang in Petersburg gehangen. En het is in de jaren 30 is het door, heeft Stalin een deel van de Russische schilderijencollectie uit de Hermitage heeft hij dus te koop aangeboden. Dat is de markt opgegaan. Toen is het dus in de jaren 30 is het dus aan de gemeente Utrecht te koop aangeboden. Maar ja, goed, zo'n schilderij, dat was natuurlijk meteen weer een paar onderwijzersalarissen. Dus zou het zo duur geweest zijn? Ja, het was wel prijzig. Ja, het was iets van 2000 gulden, maar daar kon je natuurlijk in de jaren 30 was dat natuurlijk nou, een heel fors bedrag inderdaad. Ja. En toen heeft dus voor de gemeente Utrecht was het dus te duur. En toen heeft het gereformeerd burgerweeshuis heeft het gekocht, want dat weeshuis vierde Kozakkendag. En die vonden het, zeggen van nou, dit is wel. En die hadden kennelijk dan wel een wat ruimere portemonnee. Die hebben overigens al wel goed onderhandeld. Die hebben het voor minder dan de helft van de prijs, van de vraagprijs kunnen kopen. Okay. En toen is het in 1980 door het
weeshuis, dat is het in bruikleen afgestaan aan het Centraal Museum. Maar vind je dat het terecht in het depot terechtgekomen is? Vind je niet dat het eigenlijk wel best opgehangen wordt? Kijk, het is natuurlijk een heel belangrijk schilderij. En het heeft ook terecht gewoon heel veel in het museum gehangen. Kijk, het schilderij is als schilderij geen meesterwerk, maar het is in allerlei opzichten een heel curieus schilderij. Het is natuurlijk ook... Historisch. Dramatisch geeft het natuurlijk een van de keerpunten in Utrechtse geschiedenis weer. Ja, 1813. Maar ja, dus die Kozakkendag, die is dus als feestdag... de hele 19e eeuw tot 1913 gevierd. En dat was eigenlijk, wat in Leiden 3 oktober was in Utrecht 28 november. En dat is dus heel groots gevierd op 28 november 1913, dus 100 jaar bevrijding. Maar toen op 28 november 1914, toen vond men een dergelijk feest, gezien de Eerste Wereldoorlog en gezien de Nederlandse neutraliteit, was het niet helemaal passend. Maar daarna is het nooit meer teruggekomen. Nee, en dat heeft er dus ook mee te maken dat men het ook heeft aangegrepen om een dergelijk zuipfeest af te schaffen. Dus je ziet, een zuipfeest? Was het een zuipfeest? Ja, 3 oktober. Wat in Leiden 3 oktober was in Utrecht 28 november. Dus het was een volksfeest waar dus gigantisch gedronken werd. Kijk, nou, en daar waren me nou nooit gerealiseerd. Moralisten die zowel tegen de kermis als tegen 28 november waren. En had men dus ook een mooie gelegenheid om een dergelijk verwerpelijk feest af te schaffen. Een beetje een suffe orthodoxe stad, toch? Ja, het waren dus inderdaad het waren dus de confessionelen en de socialisten, die tegen een dergelijk massaal drankmisbruik waren. Ja, dit is toch een van de weinige positieve punten van behoudende liberalen, dat ze daar helemaal niet tegen zijn. Nee, want bijvoorbeeld burgemeester Reiger, die heeft toen hij in de gemeenteraad werd geappelleerd over het verwerpelijke karakter van de kermis, heeft hij toen gezegd dat het na oculaire inspectie had hij vastgesteld dat de kermis volstrekt aanvaardbaar was. Wat een gek idee dat we misschien ook met 4 en 5 mei op gaan houden. Ja, dat is... Als natuurlijk iedereen dood is die erbij betrokken is geweest. Maarten, het is al een aantal keren, in de jaren 70 werd daar dus gewoon echt serieus over gediscussieerd om daarmee te stoppen. Allebei 4 en 5 mei? Ja, dat is in de jaren 70 nog wel. Dus men vond dus in 1970 was het 25-jarig jubileum. Het waren ook toen al wel stemmen van, nu is het wel mooi geweest. Het is helemaal naar mij voorbij gegaan. Ja. Maar misschien dat na deze uitzending van ons, dat Kozakkendag een nieuwe inhoud heeft gekregen. Ja. En dat je zegt van, er is een tijd geweest dat wij door de Russen bevrijd zijn. Ja. De Russen en de Pruisen, maar goed, ook door de Russen bevrijd zijn. Ja. En dan moeten we daar niet in dankbaarheid aan terugdenken. En dan die Kozakken kwamen uit wat nu de Oekraïne is, dus... Ja, het is een beetje de oostelijke Oekraïne, zeker. Nou, we lopen hier in het depot naar de stadsleutels die in het Kozakkenverhaal een hele belangrijke rol hebben gespeeld. Ah, ze zien er wat deftig uit. Ja, dit zijn dus de ceremoniële sleutels van de stad. Die zijn gemaakt voor Lodewijk Napoleon en later voor Napoleon. En die zijn dus daarna aangeboden aan de Kozakkenhoofdman. En Napoleon en Lodewijk Napoleon, die kregen dat op zo'n kussen aangeboden. En wat deden ze dan? Dan gaven ze dat aan de ambtenaar die daarbij stond gewoon weer netjes terug. Maar die Kozakkenhoofdman, die stak ze gewoon in zijn eigen zak. Hij heeft ze meegenomen naar Rusland. En die zagen er ook zo deftig uit, of niet? Dat is het verhaal. Ze zijn dus door die Kozakkenhoofdman zijn ze dus meegenomen. En ze bevinden zich in de Kazanse kathedraal
van Sint-Petersburg, later Leningrad. Dat heette in 1928 inmiddels al Leningrad. En dit zouden dan dus kopieën zijn die gemaakt zijn in plaats van die gejatte sleutels. Aha. Maar toen is dus in 19... Die zouden dan dus pas gemaakt zijn na 1815 of na 1813. Ja. Maar toen is er dus in 1993 is er een Kozakkententoonstelling in het Centraal Museum geweest. Nou, ik trad toen net in dienst. En die tentoonstelling is toen geopend door burgemeester Op Stelten. En die had dat verhaal gelezen en die zei, die sleutels moeten terug. Dus toen kreeg je dus de eerste claims van roofkunst. Dus ik kreeg als nieuwe medewerker van het museum meteen een leuk klusje om die sleutels terug te halen, om de roofkunst terug te bezorgen. Dus ik contact leggen met het Nederlandse consulaat in Sint-Petersburg. Die schreef mij terug, nee, die sleutels bevinden zich inmiddels in het Staatshistorisch Museum aan het Rodeplein in Moskou. Ik contact leggen met de culturele attaché van de Nederlandse ambassade in Moskou, waar ze dus nogal paniekerig reageerden. Zo van, oh, maar we hebben nu allemaal al gedoe met de Koningscollectie en dit kunnen we er echt niet bij hebben. Maar u kunt het wel in bruikleen aanvragen. Dat bleek dus een bosje sleutels te zijn, want toen we dat kistje, want wat wij dus verwachten uit Moskou, was dus dat we twee exemplaren, waarvan we dus dachten dat deze zijn kopieën, en net zulke soort exemplaren, vergulde zilveren sleutels, komen uit dat kistje in Moskou. Was dus niet het geval. Kistje ging open en daar kwam dus net zo'n ijzeren sleutel uit, met een paar kleine sleuteltjes eraan. Het exemplaar uit Moskou was van ijzer en deze dus van verguld zilver. Vervolgens hebben we de merkjes van deze sleutels laten onderzoeken door zilverdeskundigen. En wat bleek? 1806. Ha, dat kun je zien. Dat kun je zien. Dus er zitten merkjes in van de zilversmid, maar dus ook een datering. Aha, dus daar moet je natuurlijk echt een zilverexpert voor zijn om dat te zien. Het officiële historische verhaal bleek dus mythologie. Precies. En zijn dus in Utrecht zo slim geweest om gewoon één van de sleutels waarmee ze die poort opendraaiden aan die Kozakkenman te geven. Ja. En niet deze dure sleutel. Dat is gewoon een ijzeren sleutel. Ja. Was die ijzeren sleutel, was die ook verguld? Nee, dat was gewoon de dat gewoon vind ik het eigenlijk vrij redelijk dat die Kozakkenhoofdman dacht, nou ja. Mijn Boudewijn Buchtmomentje. Ik weet niet of ik ze allebei zal aanraken. Maar misschien is dat toch wel leuk. Want ik begrijp toch dat bij het sleutel aanbieden altijd ging om twee sleutels. Anders vraag je af waarom er überhaupt twee sleutels gemaakt zijn. En ik moet zeggen dat als ik daar nu over nadenk, het eigenlijk wel een leuke gewoonte is om bij nieuw volk in de stad, om die mensen de sleutels van de stad aan te bieden. Maar het is zo klaar als een klontje dat na de Kozakken de sleutels nooit meer zijn aangeboden aan, nou ja, de Canadezen. Waarom hebben de Canadezen niet twee sleutels aangeboden gekregen? Symbolisch natuurlijk. En dan hadden ze ze ongetwijfeld teruggegeven. En wat ik toch ook wel bijzonder amusant vond, dat is dat deze twee sleutels al die lange, lange jaren als vervalsingen werden gezien. Niet waar, en dat de ware sleutel zich bevond in Rusland en dat het precies omgekeerd bleek te zijn. Dat is toch een prachtig verhaal. Dat is een novelle over de wonderlijke, ironische wendingen van de geschiedenis.